Mijn naam is Timon Michiels. Ik ben chef van restaurant Carcas in Sint-Itsbald, Kokstede. Ik amuseer me heel hard in met restaurant, in mijn job. Ik ben 7 op 7 bezig met Carcas. Ik sta op met Carcas en ik ga gaan slapen met Carcas. Ik ben op zich ook nog maar 25. Ik ben zelf nog ook heel hard aan het groeien als chef. Na 2,5 jaar in Carcas merken we dat nu ook al. Ik ben al een heel andere chef nu dan dat ik ben toegekomen in Carcas. Ik zie me ook niet iets anders doen. Dit is echt hetgeen dat ik wil doen. We hebben het voordeel met Carcas dat er echt wel mensen zijn die effectief komen voor dat verhaal van dieren om te komen bewonderen en te komen proeven. En dat is heel fijn als chef dat je dat verhaal kunt omzetten in een ervaring. Van nose to tail, A tot Z, het verhaal van Dierendonk en van het West-Vlaamse Rood. En dat die mensen dan ook achteraf zeggen van ja, het is echt wel wat we verwacht hadden en het is nog meer dan we verwacht hadden. En dit is echt hetgeen dat ik mij goed bij voel en waar dat ik ook mijn passie en mijn energie uit haal. Dat is voor mij zeer fijn als chef, is dat ik gasten rond mij heb die mee willen bouwen aan mijn verhaal, aan ons verhaal van Dierendonk en Carcas. Ik ben er heel dankbaar voor. Ik als jonge chef van 25 toch al mensen rond mij heb ook die zeggen van cool, ik vind dat wijs wat die gast aan het doen is. Ik vind het interessant, ik wil ervan bijleren. Ook al zijn ze mijnzelfde leeftijd. Ik heb mijn internationale perikelen gehad. Ik ben terug in de thuisbasis. En de bedoeling is echt met Carcas om het verhaal samen uit te bouwen.